je het leuk, zulke dagen? Ja, dat is... Oh. Dat is wel spanning. Dat juist wel. Soms dan ben je even verhuizen en dan ben je even anders als thuis. Maar nee, dit is voor u als bedrijf altijd een hele mooie dag. En het is een gezellig verhaal. En natuurlijk hartstikke gezellig, want het is een werkendse dag. Dus ik heb mijn man kennengelerd op veekeuringsdag. Dus Oh, echt dat is weer? helemaal mooi. Nou ja. En nou door de benen ook weer mooi. Dus, We hebben hier heel sympathiek bezig. Komen zo iets meer macht herkennen. En met name daarop stiet hier op het derde plak. Er komen een goed jaar eronder. Ik herinner mij dat ik vroeger als jonkje al op een schommel in boete zit en altijd maar naar die kei zeg en naar die bordjes die erboven hangen. En hoeveel punten hier in die kei en ja, waarom hier ze vol. Ja, dus zijn jong ziet het er al in. Ja, zo jong ziet het er al in. En mijn huid ging ik altijd naar keuringen en die weer er altijd mee dwaande. Dus dat is, ja, daar groeit het een beetje mee op, maar het is ook interesse. Even bij de kokenmerken, Jen? Ja, dat is wel leuk hè? Ja. En hij is zelf nog wat elkaar, Niks, helemaal niks. Nee, helemaal niks. Nee, ik zie het verschil net tussen niet en oren. Waarom heb je de prijs in Woensdeel staan? Ja, ik heb wel zijn, ik ben voor eenvoudig. En het weer heel eenvoudig met die groenen erin. En nou veroordelen ze dat in euro's. Maar dan maak ik altijd maar... het kan voor hetzelfde, kan het weer veroordelen in dollars of in Chinees. Dat weet je net. Nou, dan kan ik straks weer aan de gang, misschien. Dus dat geintje zit ik zo'n beetje in de hol. Ik dacht van, nou, rekenmachine erbij en druk op een knopje en dan weet je de euro's. Hoef ik net al dat werk te doen. Onzinnig. En ik ben eigen baas, dus. Ja. Bepaald lekker toch zelf. Ja, zei ja. Nou, weer al moeilijk de dat het makkelijk kan. Ja, het ontkomt ook wel eens, als het een beetje druk is en zijn. Mensen die erin en die schuiven met de prijs, die klappen het boek dicht en die rennen weer 40 te duren. Ja, dat weten ze het nog net. Nee. Ja, je moet altijd wel op je quivive wezen vanzelfs. 25 goenen. 11 euro nog wat. 11,35 alsjeblieft. Dus jij bent slager? Ik ben de jongens van Gastelum, ben ik al de hele tijd op muziek. En hij is heel mooi, mooie orde nou. Ja. Mooie orde nog. Oh, je stiet wel meer, ja, maar ja, dat moet ik hier ook houden. Oh, weet ik net. Je kent beter bij mij. Ik heb je dan ergens oors. Ergens oors, toch? Ja, dat ben ik het roerend niet eens. Hou wel muziekje blijven. En heb je wel eens spul over de te varen koers maar de boekhandel? Nee, nooit.
Nee? Nee. Nee? Nee, nooit. We hebben geen spul. Nee, wel spul, maar net met elkaar. Misschien wel eens met een oor, maar net met elkaar. Oh? Nou, dat is makkelijk. Ja, dat is handig. Ja. En moet het wat leuk houden in een huis. Beetje gezellig en ja. Ja, we praten er wel over hoe of wat. Ja? Dat wil ik hebben of dat wil ik niet hebben. Ja. En dat moet eruit en dat moet erin. Ja, dat wordt wel online.